Ein neuer Tag und ein neuer. Goedemorgen alle. Dit is Mr. John Peters hier met je dankens. Ik had het woord. We zijn vandaag in Matteaus kapitel 8. Lügt und was immer auch geschehen mag, lass mich noch singen, wenn der Abend kommt. Komm und hole den Herrn, meine Seele singt. Nog waren Goedemorgens en dankzij voor Enschot. Je hebt 1250. Kijk, ik had zet en de van jullie wat dat even video watchen over YouTube. So dankzij voor dat. En we wensen jullie God te zeggen. Mijn gebed is dat we worden dat reine, echte woord Gottes verkennen. En niet even skippen zo te zijn, niet even hupsen. Aber dort predigen wat zijn woord zegt. En dan zijn nur aan Gott te treffen. Du bist wat wird, du bist wer. Warum? Wegen du bist in Gott sein Ebenbild gemerkt. En dat zegt dat God heeft niet bloß een lief voor die, hij gleicht die. Hij wil met die top zijn. Hij wil gemeenschap hebben met die. Hij heeft zijn einzige zin gegeven bloß voor die. En ook voor de ganze wereld. Du bist part van de wereld, niet zo? En zo, we hadden vijfmaal een thema over de heiling. Dat video ik ook ving op YouTube. En ik deed dan een gebed voor heiling over de lofwal. En ik heb al Zeugnissen gehoord, hoe mensen zijn geheilt worden. Ik prijs God dafür. Dat is niet echt wat de kracht had, niet echt wat de macht had, dat is in den dieren noemen Jezus. Je wordt vielleicht denken dat sogar die mensen wat er zijn hard, hebben niet dit gedaan en dat zegt dat ze hebben mensen geheilt. En dan zegt Jezus, ik kan niet overgooien. En zo, dat is wel krachtvol, die dieren noemen Jezus is. Even zo'n wat niet meer voor Jezus leven, niet meer am kan, die kan heiling doen, wegen den dieren noemen Jezus Christus. Dat is toch niet genoeg, dat is toch niet wondervol, dat is toch niet een grote lief. Maar dat schone ding is, aan jan dag wordt Jezus de schoonste weer zijn te antwoorden, Jemels ja, goed van mij, ik kan niet kwijt. So wat is de route, wat is de antwoord? Wel, am kan leren, am aannemen. En die leven en die hart, ik rede immer van, am dat stetig geven, van die fertig, van dat leven. Wegen, wenn in die dat stetig te helpen haben, dan zijn we bald im Groven ben. Aber wenn hij dat stetig nimmt, dan wordt het schaffen. Dan zijn we de passagieren, zijn we de passenger. We zijn dan de metvader. Amen. So, we zijn vandaag in Matteaus kapitel 8 van 18 tot 22. En ik wil dit thema heiten, de kost van Jezus navolgen. Jezus navolgen, dat kost wat. En ik wil voet aanvangen met zijn, dat kost alles. Maar we willen nog sluiten met wat er dan terugkrijgt. So, dat zag ik in Matteaus kapitel 8 vers 18, als Jezus de mensen rond zich zag, en geef hem bevel dat ze willen naar de andere zijde van de lik voeren. Dan kwam een gesetzesleraar of een schriftgeleerde naar hem en zei, Meester, ik wil die volgen waar immer die hand is. Jezus zei, de fax, de hand steht, de veel, de hand naast, aber dat die mensen zien, hebben nur niet hoe hij zijn kop aanleggen kon. Een andere Jünger zei te hem, Herr, laat mij eerst gewoon in mijn voeder begraven. Jezus zei te hem, volg mij en laat de Dodje begraven. Dit würde ik zeggen, dit is een van de zware zaken van Jezus. Viele mensen würden dit was überhupsen. Ik weet niet wat het meint. Dit merkt niet sens, niet zo. Maar ik had het mij gewählt, dit te naam de kost van Jezus nu volgen. So, er wird ein Schriftgelehrter, der sagt, Jesus, ich will die nur folgen, wo immer die Hand ist. Und Jesus kann das Wort von diesem Mensch. Wenn es ein Schriftgelehrter ist, dann ist das nicht ein armer Mensch was. Der Schriftgelehrter wird nicht dick, der hat einen Zeit zum Schrift studieren. Das wird ein Lehrer, der hat ein Habengeld. Zum Beispiel, der Vater sehr, Nicodemus und Josef, wird Graf geben für Jesus in der Leiche Luther, das werden reiche Menschen. Die haben genug Habengeld, dass sie einen Graf hatten. Und das war einer von seinen. Das war als Ricky was. Und ich glaube, Jesus konnte sein Wort nicht kicken. Und Jesus kann mir und die viel besser, als wir uns selbst kann. Und dann sagt Jesus, die Fax, der haben steht zum Schlucken. Die Fehl haben den Arzt, aber ich kann noch nicht stehen, ich kann nicht ein Haus, ich kann nichts zum Anbeiten.
En dat hielt zich zo dat deze wordt hem niet aan nu gevolgd. Vielleicht Hafer, wie weet niet. Maar ik geloof Jezus wist dat dit weer vielleicht zonne wordt nu vielleicht tijdlich was wel. De Vorsicht von der nu, dat jaf je zonne niet. Een dag zijn ze moedig, een dag zijn ze hoog, nächsten dag zijn ze waar de kracht doen leeg. En dan heb je gehoord van zonne wordt wegvoeren. Vielleicht een conferentie of een meeting. Komen ze terug, zo opgegeisterd, zo moedig. Op einmal dan zijn ze thuis en thuis zijn waren de bills en thuis als de familie niet helemaal doen wat die zal zijn, die zijn vielleicht niet alle juistlich en de man is vielleicht niet perfect en dan dit wie een munkje wat moet zeggen, oh dat fehlt me waar dat ik kunnen de boy aanvoeren, doen bij die conferentie. Wel dat is niet hoe dat is. En dat is fijn dat die kost vorm wil opbouwen. Maar die moet Jezus nu volgen, krijgen ondersteunen. Seminar best en de boy, als het schijn gaat, en als het slecht gaat. Dat is gelijk wat Jezus hier van redt. Dan zei een andere jongen te hem, Herr, ik wil die nu volgen, nu ben ik wel eerst mijn voeder begroeven. En dan zegt Jezus hier wat schwaart. Hij zegt, volg mij en laat de Dodje begroeven. Hier is ik hard, niet zo? Maar Jezus heeft veel een harde beard. Jezus wordt helemaal dingen even smeren, of verbatteren, of schmond even eten, wanneer de koffie fehlt, niet zo? Jezus heeft van zijn helemaal veel leren. En dat is wat ik zoveel reken doe van aan. Zum Beispiel, Jezus sagt de Jünger in de laatste kapitels van Johannes dat jullie worden ze vervolgen. Waarom? Wegen ze hebben mij vervolgd. Zo laat als de Jünger dan wat zijn vervolgd worden en sogar omgebracht. En die worden het vielleicht weten dat van de 12 Jünger weer een 11 sterk wat ferm tijd doodgemerkt worden. Die worden zum dood vervolgd. Wegen ze Jezus in umbrukken. Bloß Johannes starf een alle mens. En zo Jezus zei de jongen de waarheid. Hij deed het niet veel in. En dan laat hij ze het gewist. Jezus zegt hier de waarheid. Hij zegt ganz klar, laat de Dodje begroeven. Maar hier zijn twee soorten van Dodje. Hier is de ene wat gestorven is. Dat is een Dodje. Over wanneer de willen een Dodje begroeven. Wel, de eerste Dodje, dat is zo'n wat niet Jezus kent. Dat is zo'n wat juistlich dood is. Weet je, er zijn twee soorten dodes. Du hast de physische dood, wanneer ik harpen abgeheerd heb, dat hart heb abgeheerd, en dan moet de leiche begroefd, dat is een dood. Maar er is nog een andere dood, dat is de geestelijke dood. En dat is wat God van redt te Adam en Eva, als hij zegt, wanneer je waren van de vrucht eten, dan word je sterven. En de seconde wat ze de vrucht eten, geen God zijn bevel, geen God zijn gebod, weet je wat, ze sterven. Wo sterven ze? Ze werden getrennt van God. Ze hebben niet gemeenschap met God, Jezus sterft. De eerste moet worden opgewekt. Wo der zijn Jezus opwekken? Met Jezus aannemen. En dan gevuld zijn met de Heilige Geest. Dan best worden levendig. Dat is de Auferstehung. En dat is waarom mensen zich taufen doen. Dat is een symbool, een beeld van de Auferstehung. Wanneer sagt, die best begroefd worden met Jezus, best worden opgestaan. En de taufe bewijst dat. So, hier zijn twee soorten dodes. Dus de ene wat de geestelijk dood is. En dan is de ene wat de fysisch dood is. So, Jezus zegt, ik zijn nummer 1. Dat is geen schwaar. Dat hielt zich schwaar. Hielt zich hard wat hij zegt. Nee? Maar Jezus zegt bloos, merk mij nummer 1. En 2 Mose, wo God de 10 geboten geeft, zegt hij, ik zie een eifriger God. Weet je wat eifrig meint? Dat meint einfach aufjanstig. Ik zie een God wat aufjanstig is. En hij is aufjanstig op een goede weg. Hij wil nummer 1 zijn in ons leven. En andere weer, hij wil alles gaan. Wanneer du die hart gegeven hast, Herr Jezus, dan fehlt het dat u nog verschiedene aangeeft. Die geld, die tijd, die gedankens, die verlangen. Dat moet alle Jezus gegeven. En dat passiert niet helemaal voort. Dat kan sogar jaren duren, wat die Jezus alles gegeven heeft. Maar hij is geduldig. Wanneer die aan zijn hart gegeven heeft, dan is de hemel dient. En dan schaft hij met de andere stuven. Ik merk verder dat beeld in mijn kop van, we hebben verschillende stuven in ons hart, waar de deur nog toegesloten is. En Jezus proeft dan de klink. Hij stelt op, hij put dat aan. Nogmaals moet hij de klink vielleicht losbreken, niet zo? En dat passiert, zoals we wisten. En dingen passeren, dan worden we alle haaien geven ons alle handen aan. En zo Jezus zegt hier, volg mij, die voeder, die kan begroefd worden van anderen wat er dood zijn. Anderen wat niet van mij willen, die zijn dood. Anderen wat niet meer aannemen, die zijn dood. Du sollst mij nu volgen. So wat kost het Jezus nu volgen? Mijn antwoord is, dat kost alles. Wat krijgt jij wanneer Jezus nu volgt? Mijn antwoord is waar, alles.
Ich krieg's alles drei. Ich lese das Beispiel von, wo Jesus zu dem Mial gesagt, gib mir den Teddybär. Und der Mial, der hält der kleine Teddybär vor, so das ist wichtig. Und aus dem Mial, schließe ich das, und gib Jesus der kleine Teddybär. Und dann hingen sie in Reihen, und gib einen viel größeren Teddybär. So die Jünger, die frühen Jesus ein Tag, und weißt du was, die Jünger hatten alles verloren. Als Jesus sagt, folgt mir nur, sie verlassen ihre Schäfe, ihre Arbeit, ihre Eltern. Und Petrus legt vielleicht noch mehr in der Früh, aber du willst ganz aufpassen, was ich sage. Petrus bleibt befreit, aber das wird, was die kostet haben, nicht einmal wie die Früh sein, nicht so? Und so, diese Jünger verlassen alles, und Luther fragt Petrus, sagt er zu Jesus, wir haben alles verloren für die, was kriegen wir dafür? Was sagt Jesus? Wer Vater und Mutter verlässt, und alles verlässt für mich, der wird 100-mal trägt. All in dit Leben, danach besonders in Ewigkeit. So, Jesus fragt nur alles. Hij will nicht bloß 90% in Heiland sein, hij will 100% in Heiland sein. Aber hij will nicht bloß in Heiland sein, hij will den Meister sein. Den Wirt. Und hij is een guter Wirt. Hij is een Wirt, wat bloß Gutes hat für uns. Und so, was kostet Jesus nur folgen? Alles. Und was kriegst du drei, wenn du Jesus nur folgst? Alles. Und dann noch mehr. So, Jesus sagt, laat die Dodje, die wordt juistlich dood zijn, wat niet van mij wil. Laat die Dodje begraven. Und du folg mir nur. Das ist nicht eine wundervolle Botschaft. Das doch war da positiv geworden. Das doch war da Hoopning nicht so. Preis Gott für sein Wort. Muss Gott ihn segnen von dir. Und vielleicht habt ihr das Wort zu dir geredet. Vielleicht was am alles geben. Vielleicht was am Anfang merken. Vielleicht was am dein Hort geben. Was ewig kennt. Kostet es dit beten, Herr Jesus. Ich weiß mich gleich mit dit Leben. Ich weiß mich nicht nur mit mir selbst. Wo steht das stetig nehmen von meinem Leben, von dit fertig? Wo steht der Vater worden? Und ich der Mitvater. Komm in mein Hort nennen. Du meine Sinn zu Gott holen. Wasch mir ein von dir. Ich will dir nur folgen. In Jesus' Namen. Amen. Wenn du das Gebet hast, dann sag ich Johannes 1,12. Du bist ein Kind Gottes. Nimm das an und lebe nie wieder verarmt. Er wird dich perfekt merken. Du brauchst es nicht nur selbst tun. Gottes Segen. Und was immer auch geschieht.